Sigaretten en cheque worden volgend jaar flink duurder. Dat heeft het demissionaire kabinet vandaag besloten. De AOW-leeftijd gaat omhoog. Van 65 naar 67 jaar. De jeugd drinkt te veel. En dat is een landelijk probleem. Een pakje van 25 sigaretten wordt bijna 30 cent duurder. Het kabinet besloot vandaag over nog meer bezuinigingen. In totaal 3,2 miljard euro. Op Prinsjesdag worden die 30 gemaakt. Doordat de sigaretten bijna 30 cent duurder worden,